We hebben 3 SDX-workshops. De eerste is de basis waarbij we ingaan op de fabric. Hoe een policy-model multi-sites omgevingen mogelijk maakt. En hoe je businesscontinuïteit kan garanderen met datacenterkoppelingen, met encryptie. Maar ook de storage systemen, hoe zij een active-active datacenter techniek mogelijk maken. De tweede sessie is vooral gericht op de security. Hoe de policy-modellen en hoe derde producten integreren met de policy engine van Cisco. En hoe we daar een end-to-end veilige omgeving kunnen deployen. De derde sessie is een sessie waarbij we de orchestration van de hele keten, van de transportlaag tot en met de applicatielaag, dus de storage, de compute. Daar worden de industriestandaarden behandeld, verschillende tools, maar ook een complete enterprise suite van Cisco.